Hoeft niet. Nee. Doe het gelijk dicht. Doet die noodstop bij jullie nou pijn of niet? Ja, mijn knie een beetje zo. Maar ja. Dan kom je er tegenaan. Een kapje ervoor. Ik zou zo weer even nood maken. Ja, heel goed. Dan denk ik dat je lekker vast met je rem in kan trappen. Hè. Dat is geen probleem. De rem kan je best wel flink intrappen. Je moet proberen door de bodemplaat in te trappen. Ik kan de volgende auto trekken. Ja, ik trap hem wel echt hard in. Ja? Dat ding gaat, dat geeft best mooi mee. Rijdt fijner rijden dan mijn eigen auto. Echt waar je? Ja, maar ik vind mijn diesel die koppelt toch best heel zwaar. Huh? Ik moet echt met mijn linkerbeen moet ik echt dat ding induwen. Ja, het ding is afgeracht hè. Ja, waarschijnlijk wel. Een manco. Noodstop. Ik zat er ook hè. Ja, is prima. Lekker boven die rem gestaan. Maar het getril is dus dat ABS-systeem. ABS staat voor anti-blokkeersysteem. Het zorgt ervoor dat als je een noodstop maakt, dat je wielen een beetje draaiend blijven en niet gaan blokkeren tijdens een noodstop. Ditzelfde gaan we doen, maar dan met 40 km/h. Eerst ook wel trekken. 40. Oké. Ja, gaat optrekken. Het verschil tussen 30 en 40 is al best groot. Als je nou... Ja, prima. Dat is best vet. De volgende trekken. Dat is leuk als je 80 bent hè. Nou, Ja. het zesde rondje, dan wordt het pas leuk hè. Dit is zo grappig met een vrouw en gewoon een auto ook. Ik vind het nog echt leuk. Nee? Weet je waar die is? Die Je doet het ook gewoon aangekondigd geweest. Oh. Even de remmen testen, mevrouw. Noodstop. Ik was beter. Oké, goed. Jij maar komt met die nee. rotgaatjes. Ja, je moet nog weten Volgende dat je auto trekken. Ja, maar wel werkt het niet. Deze auto is ook helemaal vervaardigd. Ja, niet te veel. Noodstop. Dit vind ik nog niet zo spectaculair. Mooi, heel goed. Ja, dat is 80. Oh ja, goed. Ja. Ja. En ik ga laten trekken. Nu met 120 km per uur. En dit is 50 het snelste is. Ja. Dan ga je ook al vrij. Noodstop. Keurig, heel goed. Hetzelfde doen we maar op het gladde gedeelte. En dan gaan we tussen de groene pion door. Dan gaan we het gladde gedeelte waar de buiten terecht komt, daar die noodstop maken. En dat doen we met 40 km/h. Eerst uit elkaar stekken. En dan dus tussen de groene pion door. Nou gaan we echt een beetje, nou gaat het echt weg. Ik ben even een beetje zenuwachtig. Ja, dit vind ik wel. Heb je die remmen verdicht? Derde. Noodstop. Oké, ja, mooi. Dan merk je dat die remmen een stuk langer gaan worden. Door die ondergrond die een stuk verder is. En dat het veel heftiger aan het werk is om die wielen te draaien te houden eigenlijk. Veel meer getril in die auto. Zal ik gewoon de volgende keer Volgende auto kan stekken. echte jubel En met maken? die 40 tussen de groene pionnen. Dat is wel best leuk. Maar je moet gewoon niet sturen. En dat is het grootste fout dat die mensen maken als ze gaan slippen. Ik ga die jij er zo meteen maar Zet je op en volgens heb je je ruitspitsers aan, dan blijf je het zien, spannend. Ja, mooi. Ga ik steeds harder rijden hier. Ja, inderdaad, zeg hé. Van de volgende Bij eentje, daar staan er al twee op je te wachten. Ja. Doei doei. En jij doet telkens als we hier langs komen piepen. Hoe doet hij hier? Noodstop. Zit er een soort teller in of zo? Doodstop? Luisterde die wel? Ja, ik denk het. Hier zit de camera. Oké, prima. Mooi. Soort van En de laatste auto kan strekken. ronde teller. Ja, ik denk het. Hé, deze zit wel live helemaal bovenin. Ja, kijk nou. Oh, zullen we hem meteen op de kop zetten? Ja, keren dat ding. Noodstop. Gingen wij ook zo ver door? Nee, deze deed ook wel goed. De vorige niet zo. We gaan nog iets doen, weer 40 km/h tussen de groene pionnen. En daarna gaan we wisselen van bestuurder, waar we aan het begin waren ingestapt. En probeer nu tijdens je nood ook nog echt bewust in de spiegel te kijken om te zien wat er achter je gebeurt. Eerst auto kan vertrekken, 40 tussen de groene pionnen. Heel erg even in de spiegel te kijken nog. Dat deed je net niet zo goed, vond ik. Op de spiegel kijken. Nou, dat was echt minder. Noodstop. Het scheelt een hoofdstuk, je gaat een heel stuk veel langer door. mooi, prima. Ja, dat sleept echt aan, hoor. Ja. Die voelt namelijk helemaal guis zeker. Ja, waarschijnlijk wel. Waarschijnlijk helemaal geen profiel meer op. Heel leuk slip.
handrem.